Alsjeblieft. Dank u. Hebben jullie nog een beetje erin zitten? Ja, een klein beetje. Een klein beetje. Zullen we daar ook wat bij in gooien? Alsjeblieft. Karbidschieten is een traditie voor jong en oud. Maar karbidschieten moet je wel leren. In Odoorn zijn ze daarom vandaag al om 10 uur begonnen met een opleiding voor kinderen van 10 tot 12 jaar. We schieten 10 keer en dit wordt schat 7. Is het zo hard? Ja, sommige wel. Piepen je oren ondertussen? Nee, niet echt. Ja, de knallen en zo, dat vind ik superleuk. Jij ook, Milan? Ja, wij doen het in Odoornveen, wij doen ook al meer dan 30 jaar. Achter jou, daar staan hele grote bussen. Ga je dat ook nog eens een keer doen? Nee. Waarom niet? Dat is alleen voor de professionals. Na 10 knallen is het klaar voor de jeugd en dan komen de grote jongens. Milan, waar ben je? Een diploma is er voor de kinderen. Later mogen ze ook met de bussen knallen, zoals hier in Noord-Bargen. Ja, we zijn 12 uur, kwart over 12 zijn we begonnen. Gaat een beetje? Ja, de knal zit er goed in. Alleen ja, het weer die, ja, is een beetje tegen helaas. Ja, wat is het? Ook erg voor het schieten? Nou ja, zoals je het hoort zit de knal er enorm goed in. Ja, het is jammer dat het regent. Ik bedoel, we hadden veel liever dat het droog was. Maar de sfeer zit er goed in, zo midden in Noord-Bargen. Een omwonende maakte eerder bezwaar tegen al dat geknal. Vandaar dat de Karbidclub het aantal melkbussen heeft beperkt tot 5. Die woont hier vlakbij. Die heeft vanuit zijn woonkamer ook zicht op de gezelligheid die wij hier hebben. En ja, het is voor hem wat vervelend. Maar we houden rekening met hem dat we niet de hele dag doorgaan. En dat is het enige wat wij kunnen doen. Bij café De Spot in Erica is het vroeg in de middag nog rustig. De eigenaar is met de Karbidclub noodgedwongen verhuisd naar sportclub Erica, even verderop. Want de gemeente Emmen staat al dat geknal dicht bij de huizen niet meer toe. Maar het schieten geven ze niet op hier. Nou ja, gewoon om te schieten. We willen sowieso karbid schieten. Maar ja, we willen met de deur dan volgend jaar er wel tegen gaan om weer terug te rekenen natuurlijk. Dat willen we weer teruggaan. Weer terug naar het café? Ja, zeker. De gezelligheid. Je ontneemt duizenden mensen de gezelligheid, de plezier. Begrijpen dat het niet meer mag bij het café doet de eigenaar niet. Onveilige situaties zegt hij nooit te hebben gehad. Is het feestje nou al een beetje verknald? Nee. Moet nog beginnen. Nee, gaat gewoon om 3 uur gaat gewoon bij onze disjockeys gang en dan... we lopen vol, maar... Maar ja, niet zoals we gewend zijn. De gezelligheid ben ik kwijt. Na vannacht is het weer klaar met het karbidgeknal. De rest van het jaar wordt het karbid vooral gebruikt om mollen uit hun hollen te jagen. Er wordt niet overal geknald. Op landgoed Valkenstein in Assen is door buurtbewoners een vuurwerkvrije zone aangesteld. Om mensen, maar vooral honden, rust te geven. Het afsteken van vuurwerk, dat was nogal heel vervelend. Vooral voor de vele passanten die het landgoed kent. En voor alle hondenbezitters die daar rondlopen. Nee, het is echt goed gegaan. We hebben de bordjes opgehangen. En sindsdien is het een stuk rustiger. Want ja, vuurwerk is natuurlijk niet op Oudejaarsdag. Maar ook al eerder. En daar hadden we echt wel last van. En nu is het vrij rustig. En nu op Oudejaarsdag, wat verwacht je? Gaat het stil blijven? Nou ja, dat is een ijdele hoop. Je hoort het al op de achtergrond. Ik denk dat het hier op het landgoed wel mee gaat vallen. Ja, er zit natuurlijk ook een wijk omheen waar heel veel geknald wordt. Maar hier is het in ieder geval rustig. Je hebt zelf ook 2 honden. Zijn die ook bang voor vuurwerk? Eentje wel. Eentje die heeft te maken gehad met illegaal vuurwerk. Dat was heel dichtbij. Nou, dat is er niet meer uit te krijgen. En de andere die gaat in de vuilnisbank staan. Kijken wat er aan de hand is. Voor jezelf. Dat is ook echt een uitkomst. Ja, zeker weten. Ja, want het is echt verschrikkelijk. Met een bange hond rondlopen, dat is niet te doen.